Een bedrijf in Seroskerke heeft een mosselboerderij bedacht voor op zee. Omdat je ziet dat de productie in de huidige situatie afneemt. Door allerlei omstandigheden, regelgeving, milieueisen en dergelijke. En open zee, ja, er is plaats genoeg om dit te gaan doen. En verder in deze Zeeland nu. Huisartsenposten krijgen een nieuwe naam. En nog geen storm gehad. Hoe kan dat? Goedenavond. Mosselen kweken op volle zee. Het is misschien wel de redding voor de mosselsector. De mosselboerderij, dat lijkt op een schip dat je kunt laten zinken en weer op kan halen, is bedacht en gemaakt door Oos International uit Seroskerke op Walcheren. De eerste testen zijn goed verlopen. De mosselsector staat de komende jaren voor veel uitdagingen. Er komen steeds meer regels voor het kweken op de bodem en de totale oogst neemt af. Daarom worden er alternatieven gezocht. Offshorebedrijf Oos International uit Seroskerke denkt er een te hebben gevonden. Een machine om op de Noordzee handcultuurmosselen te kunnen kweken. Er is plaats genoeg om dit te gaan doen. En ja, ik denk dat dat zonder meer gaat zijn. Ook gelet op de voedseltransitie die plaatsvindt. Waarin je ziet dat er van vlees naar eiwitrijk voedsel gegaan wordt. CO2-neutraal gekweekt. Ten opzichte van vleeskweek en dergelijke. Dus ja, ik denk dat het zonder meer de toekomst gaat worden. Qua locatie op zee kan gedacht worden aan kweek tussen windparken. Bijvoorbeeld die van Borselen voor de Zeeuwse kust. Nou, dat zijn grote locaties waar een aantal windmolens geplaatst worden met ruimtes daartussen. Waarin geen scheepvaart plaats kan vinden. En die locaties moeten economische draagbaarheid krijgen. En ja, daarin past natuurlijk een mosselfarm fantastisch in. Naast allerlei andere zaken als natuurontwikkelingen en dat soort zaken. Het klinkt interessant, een submersible mussel farm. Maar hoe werkt dat eigenlijk? Wat je daarvoor moet stellen, we hebben daar een platform liggen. Wat semi-submersible is. Dat betekent dat we dat kunnen afzinken en weer op kunnen lichten. Ja, daaraan worden lijnen bevestigd. Aan weerskanten komen er ongeveer een aantal lijnen, tientallen lijnen te zitten, waaraan de mosseltouwen komen te hangen. Die worden verankerd op het eind en daarin gaan de mosselen groeien. Het apparaat wordt getest bij onderzoeksinstituut Deltares in Delft. Ook voor hen was dit een uitdaging. In dit geval is het zo dat de gehele constructie dynamisch is. Alles gaat op en neer en heen en weer. En het was een enorme uitdaging om ervoor te zorgen dat de bewegingen die we hier zien daadwerkelijk zijn wat ze ook in werkelijkheid zullen zijn. Het is niet de bedoeling dat Oos zelf mossels gaat kweken. Dat laten ze over aan de mosselboeren. Die kunnen lijnen bij ons huren, die kunnen een platform huren. Afhankelijk van hoe groot ze dat willen aanpakken. Maar die kunnen dat gaan doen. En dat is in feite hetzelfde wat ze nu doen, alleen op open zee. Ik praat erover verder met Erik Holm, die is in Westkapelle. Erik, dit was een test van het systeem. Wat is nu de volgende stap? Nou, wanneer de resultaten positief zijn, dan vindt er hier achter mij, zo'n 23 kilometer uit de kust, bij windpark Borselen 3, een echte test plaats om allerlei nieuwe data te verzamelen. En dat is natuurlijk heel erg belangrijk bij zo'n grootschalig project als dit. Nou, als die resultaten ook positief zijn, dan kan in 2025 de bouw starten en kan die eind dat jaar waarschijnlijk in gebruik worden genomen. En wat vinden de mosselboeren hiervan? Nou, er zijn kwekers die zijn erg positief, enthousiast, die denken ook mee. Maar er zijn er ook een aantal die zijn sceptisch en die laten liever alles bij het oude. Zeker als je ook kijkt dat Oos International niet echt natuurlijk werkzaam is in de mosselsector. En daarom zijn de reacties ook heel erg wisselend. Maar zijn er meer van dit soort initiatieven? Ja, er zijn meerdere bedrijven in Zeeland die hiermee bezig zijn. En dat is ook logisch wanneer je bijvoorbeeld kijkt naar de jaarlijkse hoeveelheid mosselen die naar boven worden gebracht. Dat aantal neemt namelijk af. En daarnaast ook de regelgeving verandert. Er zijn steeds meer wetten op het gebied van milieu, natuur en klimaat. En dat zorgt ervoor dat mensen toch op zoek gaan naar andere oplossingen. Dankjewel, Erik. Een nieuwe naam voor de huisartsenposten boven de Westerschelde. Die heten nu huisartsen spoedposten. En dat is niet voor niks zo bedacht. De Zeeuwse huisartsencoöperatie zegt dat 80% van de telefoontjes over klachten gaat die ook kunnen wachten. En wil dus duidelijk maken dat de huisartsenpost er in de avonden, nachten en weekenden alleen is voor spoedgevallen. Het meet- en registratiesysteem van chemiebedrijf Dow in Terneuzen is niet goed. Daardoor is onduidelijk wat er bij het afvakkelen de lucht in gaat. Dat zegt het provinciebestuur.
Na een storing 2 jaar geleden maakte Douw een rapport, maar die gegevens komen niet overeen met andere rapporten. De provincie noemt dat ernstig. En nog deze maand komt er daarom een inspectie bij Douw. De rechtbank wijst een groot aantal bezwaren tegen de bouw van Hotel Britannia in Vlissingen af. Omwonenden vinden het gebouw te hoog, maar volgens de rechter heeft de gemeente de gevolgen voor onder meer zon en wind goed afgewogen. Wel moet Vlissingen de vergunning aanpassen voor het restaurant dat helemaal bovenin het hotel komt. Buitengewoon, dat is gewoon antiek. Het is, zoiets maak je maar 1 keer in je leven mee en daar heb ik echt van genoten. Vanmorgen reed tussen Borselen en Goes een replica van een 100 jaar oude bus. Vandaag is het namelijk precies 100 jaar geleden dat busdienst AMZ met een lijndienst begon op diezelfde route. Het was een bijzondere rit waarbij door oud-medewerkers veel herinneringen werden opgehaald. De chauffeur was ook al een beetje op leeftijd. En deed netjes je klompen uit enzovoort enzovoort. En dan zaten die wielen, die zaten dus niet voor, maar die zaten achter de chauffeur. Hè. Dus toen ging hij rijden. En toen hoorde ik ineens krak, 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 krak. Toen reed hij met dat voorwiel de klompen in borrels. De wegen waren toen slechter. Dus dan moest je nog alles vasthouden. En zeemansbenen zeggen ze dan. Je heeft zeemansbenen, want je waggelt te veel in de bus. Het was een mooie tijd voor mij. Het busbedrijf viert dit jaar nog vaker haar verjaardag. Zo is er volgende maand een open dag. Het culturele leven in Zeeland leunt voor een groot deel op grijze bestuurders en vrijwilligers. En hoe onmisbaar en waardevol ze ook zijn, er is een nieuwe, jongere generatie professionals nodig voor de toekomst van de sector in Zeeland. Het programma Cultuur 2023 is een ambitieus plan van de provincie. Er is 1,5 miljoen uitgetrokken en het is vooral bedoeld voor opleidingen en talentontwikkeling in Zeeland. Want er is vers bloed nodig. Maar ja, je moet natuurlijk geen oude jas weggooien voordat je nieuwe hebt. Het zijn mensen die echt geworteld zijn in Zeeland. Die het Zeeuwse DNA ook op het gebied van kunst en cultuur ontzettend goed kennen. Daar waardeer ik ze ook enorm om. Maar ook zij zelf geven aan, ja, vers bloed, nieuwe ideeën. Hebben wij die ook, die mensen? Nou, ze zijn er zeker wel. Misschien niet alleen in Zeeland, maar misschien zitten ze ook nog daarbuiten. En daarom hebben we gezegd met het ontwikkelprogramma, ja, dat talent om die cultuur te helpen organiseren, ook in de toekomst, ja, dat moeten we wel helpen ontwikkelen. Een van de organisaties die kar gaat trekken is de stichting Cultuurkwadraat. Onze grootste rol ligt vooral op de versterking van het opleidings- en het beroepsklimaat in Zeeland voor de cultuurprofessionals. Geef eens een voorbeeld. Een voorbeeld is het programma Leiderschap in Cultuur. Dat wordt al in verschillende onderdelen van het land georganiseerd. En dat gaan we ook naar Zeeland halen. Of tenminste, we gaan het samen met Brabant organiseren. Ik denk dat het goed is dat er gewoon een natuurlijke doorstroom plaatsvindt. Dat er gewoon ruimte komt voor verfrissing, om het maar zo te zeggen. En ik denk dat het vooral goed is om te kijken van, hey, wat heeft de sector nodig? Het is natuurlijk niet zo dat er helemaal geen jonge bestuurders zijn in de cultuursector. De poppodia doen het goed. Zeeland Theaters, daar is Frans Lievers bezig om zijn dochter klaar te stomen, om hem op te volgen. En in Nieuwdorp heeft Stef Traas het Bevrijdingsmuseum overgenomen van zijn vader. En hier in Hulst is nog een mooi voorbeeld van iemand die zijn tanden heeft gezet in een project wat eigenlijk reddeloos verloren leek. Want de voormalige bioscoop De Koning van Engeland is op een andere plek weliswaar na 15 jaar uit zijn as herrezen. Mede dankzij de lange adem van filmmaker en nu dus cinemamanager Perry Mulder. Het is een bewuste keuze geweest om in Zeeland te blijven, omdat ik hier gewoon veel meer kansen zag dan dat ik in de Randstad zou hebben. Kijk, als ik naar de Randstad zou gaan zeggen ik wil een bioscoop, dan heb je 10 mensen met een betere cv. En hier heb je echt nog de kans om je verder te ontwikkelen, te pionieren. En als je hier iets organiseert, dan vinden mensen het ook nog bijzonder en leuk. Mensen waarderen het, maar het is ook gewoon ontzettend leuk om dingen te ontwikkelen op je eigen manier. En dat kan hier in Zeeland perfect. Naast verjonging binnen het Zeeuwse cultuurklimaat is er nog een belangrijke factor. Nou, wat er zeker ook moet gebeuren is dat niet alleen de cultuurinstellingen met elkaar gaan samenwerken, maar dat ook het bedrijfsleven zijn verantwoordelijkheid neemt voor cultuur en dus gezamenlijk optrekken. Het moet natuurlijk niet zo zijn dat de cultuur alleen maar zijn broek ophoudt met overheidsgeld. Er zijn heel veel bedrijven die mee willen gaan en mee willen doen. Dus het bedrijfsleven gaat ook steeds meer zien dat cultuur heel belangrijk is voor de leefbaarheid in Zeeland.
Geen omgewaaide bomen, rondvliegende dakpannen of een NK tegenwindfietsen. Het is een rustig stormseizoen in Zeeland. Sterker nog, sinds de start van de metingen van het KNMI was het alleen in 1995 ook zo rustig. Met Dudley, Eunice en Franklin raasden er vorig jaar in februari 3 stormen binnen een week door onze provincie. Met de nodige schade tot gevolg. Dit jaar is het een stuk rustiger. Er is sprake van een storm als de wind in een uur gemiddeld met een snelheid van 20 meter per seconde waait. Je gaat dan richting windkracht 9. Maar in het stormseizoen wat nu loopt en dan een half jaar oud is, zijn we niet verder gekomen dan de grens tussen windkracht 7 en 8. En dat is zeldzaam. Je ziet dat terug in dit kaartje van het KNMI met de metingen van Vlissingen. Alleen in 1995 was het hoogste uurgemiddelde ook zo laag als nu. Een reden is daar niet voor. Zo af en toe krijg je een jaar waarin er geen storm of zware windstoten zijn. En ik denk dat dit gewoon eens een jaar is. Ja, een storm is natuurlijk een gevolg van luchtdrukverschillen. Die waren vorig jaar heel groot met al die stormen, die zware stormen ook. En de luchtdrukverschillen zijn er altijd wel op de oceaan en ook in onze buurt. Maar die lagen op een andere plek eigenlijk. Op de oceaan en ook verder naar het zuiden. En de maanden met de meeste kans op storm liggen inmiddels achter ons. Eind oktober tot midden, eind februari. Dat is het echte stormseizoen. Stormen krijgen in Nederland sinds 2019 ook een naam. Het KNMI bedenkt die ieder jaar opnieuw samen met de weerinstituten in Engeland en Ierland. De eerste storm van dit seizoen zou genoemd worden naar microbioloog Anthony van Leeuwenhoek. Maar of het eerbetoon Storm Anthony er ook echt komt, is dus maar zeer de vraag. En deelnemers aan het NK tegenwindfietsen die de conditie nog niet helemaal op peil hebben, train gerust nog even door. Ja, en ook vandaag geen storm dus. De noordoostenwind was matig. Verder was het een zonnige dag en werd het 6 à 7 graden. Morgenochtend is het op veel plaatsen bewolkt, maar dat lost wel op. En 's middags is het dan weer zonnig. En opnieuw geen storm. Vanavond op televisie het debat tussen de lijsttrekkers van de waterschapsverkiezingen. Om 20:30 voelen Floris-Jan Sietsema en Carmen Wissens aan de tand over onderwerpen als hogere dijken en schoon water. Dat dus straks om 20:30. En deze Zeeland Nu zit erop. Een fijne avond.